staan hier bij het project Gas en Spoort in Breda. Gas en Spoort is een grootschalige ontwikkeling in het hartje van Breda. De gemeente die zat eigenlijk met de bestaande panden een beetje in zijn maag. Hier stond een oud stadskantoor, sociale dienst. Een gebouw wat niet echt aansluit bij de historische architectuur van deze plek. En ze wilden daar graag iets mee. Ze schreven een prijsvraag uit en wij wonnen die prijsvraag samen met projectontwikkelaar Maas Jacobs uit Sundert. En ons idee was om de oude constructie te laten staan van het oude kantoor en alleen zeg maar de buitenkant compleet te vernieuwen. Dus het hele betonnen skelet is nog overeind en we hebben het eigenlijk aan alle kanten een nieuw gezicht gegeven. Gas en Spoort is naast een hele strategische plek ook de toegangs, eigenlijk een soort toegangspoort tot het historische centrum van Breda. En je hebt de grote eigenlijk soort poortgebouwen aan die zijde en hier staan we in een straatje wat er van oudsher was, maar dit was echt altijd een soort achterafsteegje. We hebben geprobeerd om er een levendige plek van te maken met horeca, woningen, dus echt adres aan alle kanten om een echt een bruisende plek in de stad Breda van te maken. We wilden het project Gas en Spoort, wat eigenlijk een heel stuk stad beslaat, zo goed mogelijk laten aansluiten op de elementen die je in de binnenstad tegenkomt. En we wilden eigenlijk het gebouw, je zou kunnen zeggen, opknippen in een aantal verschillende gebouwdelen. Alsof het door 16 verschillende architecten is gemaakt, zei de gemeente. En dat hebben we gedaan door heel veel materialen toe te passen. Metselwerk, stukwerk, natuursteenplinten, maar ook te variëren met kozijnen, hout, aluminium. Maar ook veel kunststof om echt dat rijke beeld, passend bij de historische binnenstad van Breda, op een eigen tijdse manier te benaderen.